Hey, wat is er aan de hand? Wat is er? Oké. Beste kijkers, welkom weer een aflevering van Anwar. En vandaag ga ik je laten zien hoe je een thermostatische kraan kunt monteren met een regendouche. Ik laat je handige tips en trucs zien, zodat jij je kraan als een pro kunt monteren. Laten we starten. Ik haal eerst even de plug even eruit. Zo. Een zeer belangrijk punt, wanneer je de kraan gaat monteren moet je eerst de leidingen goed doorspoelen, zodat al het gruis en zand eruit is. Want als dat in jouw thermostatische kraan komt, gaat hij hem kapot maken. Of de terugslagkleppen komen vast te zitten, of je thermostatische deel gaat kapot en dat wil je niet. Dus eerst spoelen. Het doorspoelen is natuurlijk heel erg eenvoudig. Een zakje en ik laat Abdul de kraan aan de andere kant openzetten, zodat het gruis eruit kan. Abdul, hij kan open! Ja, dicht. Dan gaan we nu het warm water doorspoelen. Ja. Ja, dicht. Zo. Nou, die is wel goed doorgespoeld nu. Op 99% van alle gevallen worden er S-koppelingen met de kraan geleverd. Deze koppelingen zijn erg handig, zodat je de kraan waterpas kunt stellen. Voor de waterafdichting van je S-koppeling kun je pakkingsmateriaal gebruiken. Zo. 1, 2, 3, 4, 5. En dan gaan we kijken of de rosette goed erop past. Dat is natuurlijk wel even belangrijk. Nou, dat gaat goed. Zo, dan is deze ook aangedraaid. En we zorgen natuurlijk dat deze afstand even ver als deze, zodat de kraan rechterop gaat. En we zorgen ervoor dat hij precies 15 centimeter uit elkaar is. En dan controleren we ook nog of die waterpas staat. Hier is die 3,2. Hier is die 3,4. Dus hier moet hij nog even een slagje. Zo. Zo, dan gaan we kijken of die waterpas staat. En een van de belangrijkste punten is dat de hardafstanden precies 15 centimeter uit elkaar moet zijn. Ik zie dus dat hij nu 14,5 centimeter is. Die gaan we dus nu eventjes een slagje draaien. En die moet eventjes de andere kant op. En dit is het mooie van dit spul. Die kan je dus gewoon terugdraaien. Kijken, hoe zitten we nu? Nu zitten we precies 15 centimeter uit elkaar. En je ziet ook dat mijn S-koppeling nu ook waterpas staan. En dat is natuurlijk perfect. Voordat je de rosette erop gaat draaien, moet je wel je S-koppeling waterdicht afkitten. Er zijn monteurs die dat wel eens vergeten en dat is echt een groot probleem. Wat gebeurt er? Als je aan het douchen bent, komt er water op je tegels, komt op je rosetjes, gaat via je S-koppelingen naar binnen en het water komt achter je tegels. En je mag raden wat er gebeurt. De tegels komen na een tijdje eraf. Dus afkitten. Ik heb mijn handen een beetje nat gemaakt met water en zeepsop. En dat is het voordeel daarvan is dat het dus niet meer aan mijn vingers gaat hechten. En dan kan ik het lekker gewoon aandrukken. De rosette erop. Wanneer je de kraan erop wilt draaien, dan moet je dus de kraan gelijkmatig opdraaien. Dus als je deze moer één slag geeft, geeft die andere ook een slag. Ga niet eerst bijvoorbeeld rechts helemaal aandraaien en dan de linkere. Dan gaat je kraan scheef erop en de kans op plakage is dan wat groter. Want je kan dan je fiberringetje of je pakking kun je dus aan de binnenkant beschadigen. Dus een klein tipje. Ik voel dat die nu gepakt heeft. Nou, die geef ik dus nu een slag. Deze geef ik een slag. Die geef ik een slag. Die geef ik een slag. Zo. En ik ga gelijkmatig draaien.
En dan ga ik hem nu aandraaien met mijn verstelbare moersleutel. Wat ik dus niet wil, ik wil niet mijn kraan beschadigen. Dus ik doe nu gewoon, plak hier gewoon plakband erop. En ik doe het dubbel, zodat hij lekker beschermd is. En natuurlijk altijd even checken of die waterpas staat. En hij staat natuurlijk waterpas. Nou, dan gaan we nu even kijken of die niet lekt. Mocht die druppelen, geen probleem. Je kan gewoon rustig strakker aandraaien. Ja, dat mag open. Dan ga ik hem even ontluchten. Oké. En waarom doen we dat ontluchten? Want stel voor dat die koppelingen lekken, dan duurt het heel lang voordat ze uiteindelijk gaan lekken. En nu, doordat ik hem ontlucht, kan ik gelijk controleren of die niet lekt. En dat houdt de werktempo op. Dat houdt de werkflow op tempo. Nou, ik zie dat hij gewoon lekker waterdicht is. Dan kunnen we nu beginnen met de volgende fase. Dan ga ik nu de glijstang monteren. Hij bestaat uit 2 stukken. Dan ga ik hem nu even in elkaar draaien. En hierin zit een O-ringetje aangebracht, dus je hoeft hem niet met pakkingsmateriaal te verpakken, is niet nodig. De kans als je hem gaat verpakken, dat hij alleen maar gaat lekken. Dus aandraaien en met de hand handvast is meer dan voldoende. Dit is het pennetje, die draai ik ook erop. Even een belangrijke tip, wanneer je de glijstang erop gaat draaien, zorg ervoor dat er een ringetje erin zit en dan aandraaien en dan pas bovenaf tekenen. Ga je hem eerst testen zonder ring en je tekent het af en later doe je een ringetje op, dan komt je glijstang en van je glijstang iets hoger, waardoor het gat in de muur niet helemaal overeenkomt. Ik draai hem goed aan, hoe die moet komen, zodat hij goed naar beneden is gedrukt, zodat mijn gat boven, als ik die afteken, dat hij goed overeenkomt straks. Dan ga ik hem eerst waterpas stellen. Zo. Ik ga nu het gat boren. Dit zijn vloertegels, keihard. Die kun je niet met een normale boor boren. Doe je dat op een klopsysteem, dan ga je tegel breken. Ik gebruik hiervoor een diamantboor. Als je wil weten hoe diamantboren werken, check dan het link hierboven. Daar leg ik je uit hoe diamantboren werken. Als je door de tegel bent gegaan, dan kan je wel gewoon je normale boor gebruiken. Je kunt wel met diamantboor door blijven boren, maar het is natuurlijk zonde voor je boor. Want deze boortjes, ja, die gaan op. De rest doen we gewoon met normale boor. Ook een belangrijk puntje, ik heb hier nu 2 gaatjes, dus dat betekent gewoon een lek in mijn tegelwerk. Die ga ik afkitten met siliconenkit. Nou, dan kan de glijstand erop. Ja, ringetje zit erin. De afwerkplaatje natuurlijk niet vergeten. Hop. Zo. Dan is het natuurlijk wel even een belangrijk dingetje. Gaan we kijken of die waterpas zit. Je kan het op 2 manieren doen. Je kan je waterpas zo er tegenaan houden. Of je meet gewoon met je meetlat. Hier is die 8,5 bijna. En hier is die ook 8,5. 8,5 en dat is perfect. Nou, dan kunnen we nu die aandraaien met het inbussleuteltje. Zo. Zo. En die zit vast. Een plaatje er tegenaan. Dan gaan we nu de regendouche erop zetten. Zorg ervoor dat het ringetje natuurlijk goed erop zit. En aandraaien. Met de hand vast is natuurlijk meer dan genoeg. Je kan het eventueel met een bako doen of een waterverstelbare moersleutel. Is niet nodig. En je kan hem zo stellen. Dan is het nu tijd om de handdoes erop te draaien. Even belangrijk natuurlijk jongens. De ringetje moet er wel erin zetten. En aandraaien. En handvast is meer dan genoeg. Je baataptong of je bako, die kan je gewoon lekker een zwiep geven. Die heb je niet meer nodig. Zo, die zit vast. Dan gaan we hem nu hier op de kraan aandraaien.
Zo, het slang is een beetje stug, maar dat komt vanzelf weer goed. Als je heet water doorheen laat spoelen, dan wordt hij vanzelf weer zacht. Dit laten we voorlopig zo. Die wordt nog wel slapper. Zo jongens, deze thermostatische kraan is afgerond. Je weet nu hoe je als een pro een thermostaatkraan kunt monteren. Dus pak je gereedschap, je pakkingsmateriaal en je koffie en ga je gang. Jongens, vinden deze video leuk? Geef een dikke duim omhoog. Geen duim omlaag jongens. Ik zie dat een paar jongens de duim omlaag geven. Dat vind ik niet leuk. Nee jongens, geef een dikke duim omhoog. Dat helpt deze kanaal heel erg hoog. En je mag mijn video's gewoon delen jongens. Dus lekker delen. Dat helpt ons veel verder doorgroeien. Zodat ik meer van zulke video's voor jullie kan plaatsen. Voor nu, bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Bye! Oh ja, vergeet niet te abonneren hè.